organiseren we voor onze stadsgenoten. Voor mensen die alleen thuis zitten, voor mensen met een krappe portemonnee. Om samen kerst te vieren. Dan wordt het toch nog een eenzame mensentocht en alleen staan. Zo. Dat vind ik wel mooi dat ze dat doen. Als je hier nou net west hier, wat hier dan die in Joen? Dat ben ik dus alleenig. En hier heb ik wat beestje om me heen. Dat is vol aangenaam. Ja.